De nummers 12 en 8 tegenover elkaar. Bij top Pata als rechtsback. Sanchez wat meer naar voren geschoven. Een iets andere variant in dit duel. Tegen de oude club van Bob Peters. Hij won de beker in 2000 als speler. Scoorde in de finale tegen NEC. En ziet hier een van de spelers van de tegenstander botsen. Met Stoel en Ballenjongen. En ook nog met Boording, Xian Emmers. Maar hij kan verder. Na wat wrijven gaat het weer met de Belg. Fluke, de assistkoning van 2022 in de keukenkampioendivisie. Daar kun je dus wat van verwachten, maar schieten kan die ook. Redding van Norbert Alblas. Met Top Os is het natuurlijk een treurige week. Het vertrek van directeur Peter Bijleveld is aangekondigd. Hij gaat naar de Graafschap na 8 jaar trouwe dienst. Corner van Fluke. En een grote kans toch. Die er niet in gaat voor Martso. Weer een goede redding van Norbert Alblas. Maar Peters is niet tevreden, want zijn ploeg creëert weinig in het eerste kwartier. Margarita zou dat wel moeten kunnen. 4 assists in de laatste 3 wedstrijden voor hem. Hier krijgt hij wat hulp. En Buettner geeft die bal dan voor. Maar het is Rodi de Boer die hem uiteindelijk kan pakken voordat Sanchez er iets mee kan doen. 13 punten in 8 duels keukenkampioendivisie. Dat is toch prima voor Os, maar hier komt het op een achterstand. Guus Joppe, terug van een blessure, kan zelf niet geloven dat hij scoort. Zijn eerste doelpunt in de KKD sinds 1 november 2019. Maar er is ook iets aan de hand met Norbert Alblas. Terwijl Roda viert dat het op voorsprong komt, bekommert iedereen zich bij Top om de doelman. Want die komt daar in aanraking met de knie van Joppe. En is daarna letterlijk helemaal de weg kwijt. Na afloop weet hij ook niet meer wat er is gebeurd. Hij wordt gestabiliseerd. Hij wordt ook vervangen logischerwijs door Van Meurs. Een flinke hersenschudding houdt hij eraan over. En hopelijk herstelt hij daar snel van. Margarita. Absalem haalt weg, maar niet helemaal. Goede schietkans voor Leon Kaak. En zo bijt de ploeg van Peters wel wat meer van zich af. Ook in de tweede helft. Maar afbijten, dat is niet altijd lekker natuurlijk. Want die zwaaiende arm van Thean is goed voor geel. Vindt ook scheidsrechter Ingmar Oostrom. Hij wil het wel eens vaker doen, Thean. Nu wordt het bestraft. Margarita. Zo'n magnifieke ingeving van hem. Limbombe kan daar overigens ook wel wat van. De dribbelkoning, maar hier leidt Roda toch weer snel balverlies en kan Sanchez schieten. Margarita krijgt nog wat aanwijzingen. Top voelt dat er wat te halen valt. Met nog ruim een kwart wedstrijd te gaan. Piqué. Leliendaal. Dat is een prima voorzet. En die wordt ook lekker binnengekopt, zegt door Rick Stuy van den Erik. De aanvoerder breekt de ban. Zijn 6e van deze keukenkampioendivisie-jaargang. Maakt zijn beste seizoen ooit bij Os door qua doelpunten. En doet er nog maar 1 schepje bovenop. Roda wil natuurlijk wat comfortabeler richting die play-offs gaan. Kan wel een overwinning gebruiken. Maar dat is lastig, want het won maar 1 keer in 4 duels in het Frans Heese stadion. En nu staat het gelijk. Weer geen overwinning dus. Of Daryl Werker moet hier binnenkoppen. Maar Van Meurs, de vervanger van Alblas, houdt nog steeds de 0. Kwartiertje nog. Het moet misschien wel van Dylan Vente komen. In samenwerking met de man van de dribbel, Limbombe, of iemand anders moet gaan schieten. Van Meurs met 2 vuisten op de poging. In dit geval van invaller Van den Berg. Maar die druk is onophoudelijk. Os met de rug tegen de muur. Martso. Limbombe. Dat is een beste voorzet. Prima afgemaakt ook. Dylan Vente doet het weer. Zijn 17e van dit seizoen. Maar ook zijn 10e van 2022. Hij is met recht de beste van dit kalenderjaar. De eerste in ieder geval in de dubbele cijfers. En dat moet toch genoeg zijn voor de overwinning. Diep in blessuretijd. Nog 1 kans voor Peters en zijn mannen. Sanchez. Afstandsknal gaat over de goal van Rodi de Boer. 3 hele lekkere punten voor Streppel in de strijd richting de play-offs.